Welkom in Gotham, waar chaos en corruptie de wet dicteren en bendes de straten regeren. Het is een duistere stad, doordrenkt van angst, waar gevaar rond elke hoek loert en sirenes een constante melodie vormen. De geur van angst doordringt de lucht. In deze betonnen jungle heerst het kwaad op elke hoek. Meedogenloze mannen en vrouwen heersen zonder genade over de straten en de inwoners om te overleven. Gemaskerde criminelen wachten op straathoeken, klaar om toe te slaan met geweld en terreur. De Joker belichaamt de waanzin van Gotham. Deze agent van chaos geniet van een wereld die in brand staat. Zijn lach doet ieders bloed stollen. Zijn grijns is dieper dan de diepste afgrond. Met gruwelijke en onvoorspelbare daden houdt hij de stad in zijn greep. In het midden van deze chaos staat Batman, een donkere beschermer, verborgen in de schaduw. Zijn aanwezigheid bezorgt criminele angst. Maar zelfs hij kan niet voorkomen dat de stad zich verliest in het kwaad. Gotham is een verzonnen naam voor een stad uit stripverhalen, waar Batman strijdt tegen het kwaad. Maar ik zal je wat zeggen, deze stad bestaat echt. En in deze realiteit, waar geen sprookjes bestaan, is een happy end net zo ongrijpbaar als de heldendaden van de gemaskerde ridder zelf. Welkom in Gotham, waar elke nacht een gevecht is om te overleven. Welkom in de hel op aarde. Welkom in Haiti. Ik ben Jean-Éric en dit is het Oud Nieuws Journaal. Jouw update van de geschiedenis van onze toekomst. Zodat daarna ook jij de wereld weer net iets beter begrijpt. Afgelopen 12 maart diende de Haitiaanse premier Ariel Henry zijn ontslag in. Hij nam deze beslissing na overleg met andere leiders van Caribische eilanden en de Amerikaanse minister van Buitenlandse Zaken. Henry zei dat hij vertrekt zodra er een tijdelijke regering in Haiti is benoemd. Een week eerder was premier Henry kwijt. Op 6 maart dook Henry op in Puerto Rico. Op 6 maart dook de Haitiaanse premier Ariel Henry op in Puerto Rico, nadat hij een paar dagen kwijt was. Vlak daarvoor was hij naar Kenia gereisd om te praten over de VN-vredesmissie die binnenkort in zijn land zal komen. Sinds 3 maart 2024 is in Haiti de noodtoestand uitgeroepen. Want gewapende bendes vielen de 2 grootste gevangenissen binnen en bevrijden zo'n 4000 zware criminelen en bendeleiders. Maar Haiti leeft al jaren in crisis en elk jaar wordt het erger. Net als de inflatie en het ongemak, zoals gesloten scholen. Terwijl premier Henry weg was, escaleerde het bendegeweld daar tot een hoogtepunt. Omdat gangs ook het vliegveld hadden bezet, is dit waarschijnlijk de reden waarom de premier niet naar zijn land terugkeerde. Mensen vrezen dat een staatsgreep of burgeroorlog dichtbij is. Haiti is namelijk een failed, oftewel een mislukte staat. Het deelt de top van de Fragile State Index met landen als Somalië, Myanmar en Sudan. In Haiti is niet de overheid de baas, maar bepalen 200 extreem gewelddadige bendes de wet. Gangs hebben 80% van de hoofdstad Port-au-Prince in handen. Hun wapens uit de zwarte markt of gekregen van Haitiaanse bendes in Florida zijn dan ook veel beter dan die van het leger. Gangs komen aan hun geld door ontvoeringen en afpersingen. En dit gebeurt dagelijks. Net als de verkrachtingen en executies. In 2023 waren meer dan 8000 mensen, waaronder veel vrouwen, kinderen en agenten, slachtoffer. 2 keer zoveel als het jaar ervoor. En dit jaar dreigt opnieuw een verdubbeling. Het maakt Haiti een van de gevaarlijkste landen ter wereld.
Bendelid worden is voor de inwoners vaak de enige uitweg uit de armoede. Want Haiti is niet alleen een van de gevaarlijkste, maar ook armste landen ter wereld. Het is even arm als Congo. Maar in deze video zal je veel meer opvallende overeenkomsten met dit Afrikaanse land ontdekken. En kijk mijn laatste video als je meer wilt weten over 's werelds meest vergeten oorlog. Waarom nu opeens deze escalatie? Dat komt omdat de bendes die in de afgelopen jaren eerst tegen elkaar vochten, nu samen tegen dezelfde vijand vechten, de staat en met name premier Henry. Vele Haitianen zien hem niet als hun premier. Hij kwam namelijk onwettig, met steun van de Verenigde Staten, aan de macht, nadat de wettige president in 2021 onder verdachte omstandigheden werd vermoord. Si Ariel Henry ne démissionne pas, si la communauté internationale continue à le soutenir, nous irons directement vers une guerre civile qui va déboucher sur un génocide. Dit is Jimmy Cherizier, alias Barbecue, de werkelijke baas van Haiti. De leider van de samenwerkende gangs, de belichaming van de waanzin in Haiti. Hij was ooit politieagent en nu dankt hij zijn bijnaam aan het levend verbranden van zijn tegenstanders. Het is dus duidelijk wie de Joker is van Haiti. Maar een Batman is hier net zo ver weg als zijn heldendaden. Premier Henry is in ieder geval zeker niet die Batman. Nadat hij de officier van justitie ontsloeg die hem verdacht van de moord op de president, smeekte hij de VN om een vredesmissie. Waarschijnlijk zag hij het als zijn joker om aan de macht te blijven. Afgelopen 2 oktober stemden de Verenigde Naties in met een internationale veiligheidsmissie van 1 jaar in Haiti. De Verenigde Staten betaalt. Kenia levert politieagenten die niet de taal van Haitianen spreken en in eigen land worden beschuldigd van illegale executies en ander geweld. Maar de harde Keniaanse agenten zullen het niet winnen van de nog hardere Haitiaanse gangsters. Cherizier, dus Barbecue, verklaarde direct alle buitenlandse agenten tot een legitiem doelwit. Maar ook de gemiddelde Haitiaan ziet de VN niet als hun Batman. Buitenlandse bemoeienis is juist een trauma. Haiti is door zijn geschiedenis een getraumatiseerd land. Als je in het bovennatuurlijke gelooft, dan kan je denken dat iemand dit land heeft vervloekt. Als je in toeval gelooft, dan zie je tropische Gotham als het resultaat van de meest onwaarschijnlijke opeenstapeling van pech. Pas als je deze geschiedenis kent, dan begrijp je Haiti's even duistere actualiteit. En dan begrijp je waarom het een mislukte staat is. Dit is het verhaal van de perfecte storm. Toch begint Haiti's verhaal als een heldenverhaal. Haiti is namelijk een revolutionair land. Het is de eerste vrijgevochten zwarte republiek ter wereld. In de 18e eeuw heette het Saint-Domingue, maar niet te verwarren met het buurland, de Dominicaanse Republiek. Toen een Spaanse kolonie. Saint-Domingue was de rijkste kolonie van Frankrijk, want het was 's werelds grootste producent van koffie en suiker. En de helft van alle suiker en koffie in Europa kwam hier vandaan. Het maakte Frankrijk schatrijk. Maar de jaren die voor de Franse koningen goud blonken, kleurden voor honderdduizenden Antilliaanse Afrikanen slavenbrons. De Fransen lieten het werk namelijk doen door een ongekend aantal tot slaafgemaakte Afrikanen. Het aantal Afrikanen dat ze in de 18e eeuw naar Haiti verscheepten, was zelfs 2 keer zo groot als het totale aantal Afrikanen dat ooit naar de Verenigde Staten is vervoerd. In 1804 hebben de tot slaaf gemaakte inwoners van Saint-Domingue genoeg van de Franse onderdrukking en wrede slavernij.
Onder leiding van opstandleider en uiteindelijk eerste president Toussaint Louverture verklaarde ze zichzelf onafhankelijk. Na een epische revolutie tegen het Frankrijk van de Franse Revolutie. Maar deze vrijheid heeft een hoge prijs. Frankrijk stelt haar rebelse goudmijn voor een duivels dilemma. Terwijl een Frans marineschip vol bommen dreigend voor de kust ligt, krijgt Haïti twee opties. Of het betaalt Frankrijk 150 miljoen gouden franken aan herstelbetalingen als compensatie voor het verlies aan de inkomsten door de slavernij. Of het schip zal de hoofdstad kapot bombarderen. De moedige en trotse Haïtianen kiezen voor hun vrijheid. En daarmee zetten ze hun vervloekte geschiedenis, een perfecte storm, in werking. Haïti's principes maakten het land stratenarm. In de jaren na 1804 leeft de rest van de wereld namelijk nog in een andere tijdsgeest. Want de norm is overal koloniseren en slavernij. De vreemde eend Haïti mag absoluut geen heldenstatus krijgen. Want dat zou de slaven in de buurlanden en in de rest van de wereld op verkeerde ideeën kunnen brengen. Haïti wordt de paria van de wereld, geboycott door elk ander land. Om aan de betalingen te kunnen voldoen, kapten de Haïtianen bijna al hun bomen. En zo meteen zal je zien dat dit een ecologische ramp met ongekende gevolgen betekent. Daarnaast moest Haïti geld lenen bij Franse banken, waardoor hun schuld verdubbelde door hoge rentes. Haïti vervalt in een vicieuze cirkel van chaos, economische crisis, corruptie, staatsgrepen en dictators die het land nog instabieler maken en isoleren. Pas in 1947 heeft Haïti zijn schuld aan Frankrijk, inclusief rentes, nu omgerekend 21 tot 100 miljard euro, afbetaald. Het pas onafhankelijke Haïti maakt dus verschillende verkeerde keuzes. Bijvoorbeeld door direct na onafhankelijkheid de Dominicaanse Republiek aan te vallen, te onderdrukken en het decennia lang proberen in te lijven. Dit vormt de basis van een nog steeds slechte verhouding met de Dominicaanse Republiek. Een land trouwens waarbij wel alles mee zat. De Dominicaanse Republiek is nu, dankzij toerisme en goud, een rijk land. Het bouwt nu een high-tech muur langs de hele grens om Haïtiaanse vluchtelingen tegen te houden. Op geen ander eiland in de wereld zijn de verschillen zo groot. Haïti is net zo arm als Congo. De Dominicaanse Republiek heeft dezelfde welvaart als Servië. In 1915 bezetten Amerikaanse troepen Haïti. Maar in plaats dat ze de orde herstellen, zorgde hun aanwezigheid voor meer onrust en economische problemen. Wall Street banken namen de miljoenen schuld over en stelden Haïti onder curatele. Sommigen noemen Haïti daarom op dat moment een soort Amerikaanse slavenkolonie. Ook om de Amerikanen te kunnen betalen, gingen de Haïtianen hun land nog meer ontbossen. In 1934 vertrokken de Amerikanen en kreeg Haïti zijn onafhankelijkheid terug. Maar de bezetting had diepe sporen achtergelaten. Tussen 1960 en 2000 verdubbelde de bevolking in Haïti, waardoor het nu één van de dichtstbevolkte landen ter wereld is, vergelijkbaar met Nederland.
Maar in het geval van Haiti verergerde dit het ongeluk. Haiti is namelijk een hotspot voor orkanen en aardbevingen. En door de bevolkingsdichtheid en de ontbossing werd het extra kwetsbaar voor natuurrampen. Het drukste deel van Haiti woont precies boven de tektonische plaat. De aardbeving van 2010 kostte 300.000 doden en 3/4 van de economie. Een VN-vredesmissie moest de mensen toen helpen. Maar de Nepalese soldaten van deze missie dumpten hun toiletinhoud in de rivier die Haitianen gebruiken als drinkwater. In die toiletinhoud zat de cholera-bacterie. Omdat door de aardbeving hygiëne in Haiti ver te zoeken was en mensen een slechte weerstand hadden door honger en een ingestorte gezondheidszorg, brak toen de dodelijkste cholera-uitbraak uit de 21e eeuw uit. 800.000 Haitianen raakten besmet. In 2019 werd duidelijk dat soldaten van dezelfde VN-vredesmissie honderden Haitiaanse meisjes vanaf 11 jaar oud seksueel hadden misbruikt. Door deze misstand werden er zoveel ongewenste baby's geboren dat deze kinderen de bijnaam Petit Ministère kregen, oftewel kleine VN'tjes. Begrijp je nu waarom de meeste Haitianen niet staan te springen om de nieuwe vredesmissie uit Kenia? In 2016 sloeg het noodlot weer toe. Een van de sterkste orkanen ooit gemeten, Matthew, veroorzaakte tot 1000 doden. In de Dominicaanse Republiek, dus op hetzelfde eiland, waren er 4 slachtoffers. Hoe kan dat? Check deze kaart van het eiland. Zonder een grens te tekenen is duidelijk te zien waar Haiti en waar de Dominicaanse Republiek begint. Door de ontbossing van de afgelopen 2 eeuwen is de Haitiaanse grond extra kwetsbaar geworden. Zonder bomen en hun wortels heeft Haiti extreem vaak last van overstromingen en droogte. In totaal kosten natuurrampen vanaf 2010 de Haitiaanse economie $14 miljard. De door pech en wanbeleid belabberde economie veroorzaakt nog een ramp. Haiti heeft 0,0 fossiele grondstoffen, dus is afhankelijk van de import van olie en gas. Maar vanwege de instabiele economie krijgt het land nauwelijks buitenlandse investeringen. Het resultaat is dat meer dan de helft van de bevolking geen toegang heeft tot elektriciteit. En bijna nergens anders ter wereld is het zo slecht gesteld. Hierdoor gebruiken vele Haitianen brandhout. Maar dat leidt weer tot een verdere ontbossing, wat de ramp dus weer groter maakt. Daarnaast, als Venezuela in 2006 goedkope benzine aan Haiti gunt, gaan de benzineprijzen al na een jaar sky high, omdat in de wereld de kredietcrisis uitbreekt. En als president Trump later ook nog sancties tegen Venezuela invoert, dan krijgt dit uitzonderlijke Haitiaanse voordeel de doodsklap. Op 7 juli 2021 werd de Haitiaanse president Jovenel Moïse vermoord in zijn eigen huis. Na zijn dood werden verschillende verdachten gearresteerd, waarvan er minstens 7 uit Colombia kwamen en door de Amerikanen militair waren opgeleid. Slechts 3 dagen voor de moord had president Moïse Henri benoemd als premier. Direct na de moord benoemde Henri zichzelf tot leider van het land, zonder akkoord van de Senaat. En vanaf dat moment tot nu hield hij nieuwe verkiezingen tegen. Dat de Verenigde Staten Henri vanaf het eerste uur steunen, zorgt voor wantrouwen en complottheorieën in Haiti over de moord. 2 maanden na de moord teisterde de grootste natuurramp van 2021 Haiti. Opnieuw
een zware aardbeving. Opnieuw duizenden doden en miljarden dollars economische schade. In de chaos die toen ontstond na deze aardbeving en na de presidentsmoord en na de machtsovername door Henri, grepen de vele gangs in Haiti hun kans en maakten van Haiti in 2023 naar Jemen het gevaarlijkste land ter wereld. Door het geweld zijn maar liefst 100.000 Haitianen het land uitgevlucht. Ze maakten een gevaarlijke reis door de Amazone of naar de Verenigde Staten. Het was het grootste aantal migranten aan de Amerikaanse grens ooit. De meerderheid van alle Haitiaanse technici en afgestudeerden zijn nu weg uit het land. Nou ja, dit verergert het leven voor de achterblijvers. En tot slot dragen zelfs de beste bedoelingen in Haiti bij aan de perfecte storm. Vanwege de vele rampen kwam er veel noodhulp voor Haiti uit het buitenland. Maar niemand wilde dat geld overmaken naar de corrupte en zwakke Haitiaanse overheid. Het geld werd dus overgemaakt naar hulporganisaties. En dat zorgde ervoor dat in Haiti hulporganisaties als paddenstoelen uit de grond schoten. Ambtenaren begonnen zelfs over te stappen van de overheid naar deze organisaties. Maar niemand hield er toezicht op. En de overheid, die verloor alle macht en betekenis. In de jaartijd veranderde de overheid van een dictatoriaal in een betekenisloze puinhoop. De chaos was dus compleet. De perfecte storm is nog niet gaan liggen. In die duistere chaos lijkt de schaduw van een superheld onvindbaar voor de Haitianen. Maar we weten dat elke storm uiteindelijk tot rust komt, toch? En wanneer dat moment aanbreekt, zal de zon voor Haiti schijnen. Straalt er een regenboog over het land. Maar de zon schijnt niet omdat aan het einde van die regenboog een pot met gouden franken als herstelbetaling op hen wacht. Hoewel Haiti zeker recht heeft op vergoeding voor zijn verliezen, zowel door natuurrampen als historische schulden. Echte redding voor Haiti komt pas wanneer het de omgekeerde storm trotseert, elk probleem aanpakt, als elke kleur van de regenboog, die uiteindelijk samen één schitterend licht vormt. Pas dan zal de storm echt gaan liggen en zal Haiti zonnestralen van hoop voelen. Dus er is behoefte aan radicale verandering. Snelle en eerlijke verkiezingen. Een sterke, daadkrachtige overheid die er alleen is voor haar bevolking. Een focus op veiligheid, zodat wapens niet meer binnenkomen en de bendes verdwijnen. Zodat 500.000 kinderen weer naar school kunnen gaan. Het herstel van vertrouwen in de rechtsgang. Het aanpakken van diep gewortelde problemen, zoals ontbossing, die gelukkig op te lossen zijn. Zelfs na Haiti's perfecte storm wachtte dus de regenboog. Maar hoewel de beloning alle moeite waard is, zal de veelzijdige, drastische aanpak niet gemakkelijk zijn. Haiti heeft daarom helden nodig. Misschien niet de Batman die we kennen uit Gotham, maar helden die opstaan uit het Haitiaanse volk zelf. Samen met steun van de wereld om hen heen. En deze keer echte steun. Vind jij dit een leuke video? Abonneer je dan nu op mijn kanaal.